Bij de Brug. Een actualiteitenprogramma waar iedereen aan het woord kan komen. Wat is veiligheid bekeken vanuit de bril van de burger? Wat kunnen we zelf doen om dat gevoel te boosten? Wat is de bijdrage van de politie hieraan? Met deze en andere vragen is de redactie van De Brug op stap geweest. De jullie libis maar op een veilig gevoel. Dat de veiligheid loont to you. Veilig voelen eigenlijk dan dat die niet camera, dat je veel virus er veilig zo. Maar over het buurt zelf, dat veilig nog niet. Echt waar, ja, een veilig gevoel nog niet. Want onolek een keer man, een gevoel van hoe de helemaal zakken om dat te zijn. We zien vandaag gewoon vuurwapenvergunning aan, hoe kiezing. Want altijd een keer af door PG. En dat gewoon een vuurwapenvergunning voor Kiersma, maar een eigen veiligheid. Ik voel me altijd veilig. Maar je bent nooit veilig genoeg om alle criminaliteit om je heen en zo. Dus ja, ik voel me veilig, maar ik ben ook niet veilig, om het zo te noemen. Nou, op dit moment ben ik niet op een moment dat ik me veilig ben, parce que ik ben ook zo helemaal dat ik me veilig want als staat is het zo 100% veilig. Hoe is het voor mij nou? Het is een veilig gevoel, want boy, ons is in het systeem van country is bijna is er geen bepaalde drukte. Wel, nog bij mij vier is veilig. Eigenlijk, je begint ook aan van verkeerde van hoe gedrag je want je ziet met aan, je want druk bierti. Je bereikt een maar als wat maar je rijdt wagija. Ik per se voel me veilig, want ik ben vaker op mijn erf. Dus het enigste is dat ik vrede naar buurt naar verkeer. Die Lucas snelheid zat waar je rijdt naar buurt. De busman, vooral de PL. Die een volksbuurt. Zelfs mij de voertapastraat, die chilling referal. Waar los scoren die naar buurt. Dat vast pa de mij rijdt, dat soms is door lukutak boy. If wat chisango even is na probleem. En dan bied PMD, in Amerika no de uda ranguja, mina latur tu, mina sa fu rangu furu, maar latur ako nauwelijks voor taki ere wa roof of tak de ma guanga mantas en zo is habito. Maar emi beti 6 drepe, na sinds geboorte, no de ma 35 jari, dus mino mek dit soort staat echt mee, dus mi de vrij mi beti. Ja, furu samsa in een blok. We gaan bij een verleden. De mijn roof man wist, look last jaar mi matiga zo als nisi de maar roof man. De man gwanga om mijn money van man. Overdag nog erbij. Voor school te door aan het. Dus dan, mi vind dat ik veiligheid nodig heb. Ook buurtcoördinator van Latour Wilgo Koster, coördinator van het buurtmanagersproject Enriquia en Judith Drachtenstein, hoofdbestrijding zware criminaliteit, hebben een uitgesproken mening over veiligheid. Veiligheid heeft veel meer te maken dan wat we denken alleen aan diefstal. Of dat we alleen maar denken aan inbraak. Maar veiligheid heeft ook te maken met je thuissituatie. Hoe is je woning? Hoe heb je jezelf beschermd in je woning? Welke afspraken heb je als gezinsleden met elkaar? Om het te illustreren met een voorbeeld. Vaak genoeg zijn we in het huis. Het huis is voorzien van ramen en deuren. En de sloten hebben we ook gekocht, maar we hebben die goedkope sloten gekocht, want dit Rawandiri is eigenlijk al een minnetje, want het is wel duur, maar het is wel beter. A korps, een politie Suriname, one make densma, abem chimbung, dem kalibi vrij in de verschillende buurten. Maar densma moest kon verstaan dat je veiligheid aan ons aan wang. Als ik zeg dat ik me veilig voel, hoeft u zich niet veilig te voelen. KPS, het Korps Politie Suriname, draagt de zorg voor de openbare orde, veiligheid en rust. En dat is basispolitiezorg. Bestrijding zware criminaliteit is een structuur van KPS die zorgt voor het minimaliseren van de criminaliteit. Samen met andere afdelingen van KPS, zoals de resorten
en andere afdelingen. Iemand voelt zich veilig wanneer hij niet bang is, wanneer hij niet naar achteren kijkt, als hij loopt, als hij of zij een ketting aan heeft. Als je rustig kan slapen, hangt er vanaf hoe de burger het ervaart. Dus veiligheid kan je ook weer zien in je voeding. Wat eten we? Je gezondheid. Dus veiligheid op zich is veel breder dan wat we denken. En niet zozeer alleen maar gaan denken aan die stallen, ik voel me onveilig. Ja? Ik wil zelfs zo ver gaan. Zelf in de bussen zijn we soms niet veilig. Want ook als zien we die chauffeur als een gek rijden, wat doen we? We juichen, we vinden het geweldig. We corrigeren niet. En het is ook jammer. Zo kijk ik tegen veiligheid aan. Ontende birtisma e vierdensere vrij nanga veilig. Dus eigenlijk, de huwelijk libisma op een veilig gevoel. Dat de veiligheid loont toe je. Maar als de veiligheid niet is, je schrijft nog maar virus veilig. De communicatie voor school toe, nanga burger, no is zo intact. Want alleen gevallen dat je ziet de school toe rijden en doen, maar gewoon patrouille zelf niet. En dat, maar virus is veilig. Maar als je bij virus hebt, dan is je een school toe agir, dan is oké, je een school toe agir. En de boosdoeners heeft dat hoort, dus heeft dat, man, go in actie. Maar dat niet, gewoon agir lomps, je op trottoir, soms links, rechts. Dus we zien dat CC is in ieder geval virus is veilig. En dan kan je gewoon plat. En dan die first refi ondanks lockdown toch de breken in. Gooi niet wagi, doe die Texani voor ieder. Maar als de scooter patrouille, laten we zeggen een snelheid van 20 of 30, dat voor je virus ref morgen. Die mannen moeten niet alleen rijden in die auto's. Die moeten op een gesprek toe. Ja toch? Want op mijn scooter staat je maar nooit. Als je een stop op een gesprek toe. Hey, vouw goed idee. Vouw 14 idee. Dat is een probleem, ja. Hoeveel vier veilig? Dat nou een systeem ook toe kan make vier veilig. Ja toch, de man pot een camera oké, maar er kunnen meer dingen komen die ons als burger heel veilig kan laten voelen, like van België uit. Die politieagenten zijn 24/7 op straat en toch zijn er om in ongelukken, om in criminele activiteiten. Dus ja, wat moeten ze meer doen? Het lijkt meer op die dingen spelen met dienstauto's dan patrouilleren, om het zo te noemen. Scoutum de moro zichtbaar. En de moro dichtbij aan gemeenschap. Dat, if we zijn niet gelijk, ik kan je scoutu. Dus ik kan contact met moro de nanga scoutu. Dat je virus is natuurlijk veilig. We zijn niet scoutu door snel. Maar als je bel scoutu, dat scoutu komt, dat gevaar de nou je bel. Scoutu komt pas bakken van jou langer. Dat wat voor zin heeft het? Abo moro bunta lek fa mi walis mi go francês habito. Hier deze continu scoutu dat bicycle de mij waka de mij rei. Sabe if de man do society asanaja, dan bin taki de san ne vende plaats moro. Dat roof, mga hartas. Is habito. Op de drempels hier, drempels die geen borden hebben, verkeersborden hebben. Dus dat maakt ook dat mensen dan niet bekend zijn van de buurt. Gewoon naar hier gaan met een hoge snelheid en je weet dat er de drempel is. Politieagenten moeten ook beter optreden. Ik denk dat de overheid ook meer moet praten met de samenleving. Je ziet ook drempel die naar buurt maar dan nog aan een soms zeg je de wagiman is de drempel, de busman is de drempel, gewoon op wat hij snelheid de maar zei. Dus ik denk moro verkeersmeubilair geef aan dat in de buurt ja, die is naar maximale snelheid en ja, moro voorlichten mi bootaki. Programma ik op TV, nou is dat een commercial gewoon 30 seconden. Mi moest maar lip, mi also gewoon dat mi gwa foto kong, mi san no ma klasi, mi no da strafuto.
Dus na dessa dus meer aan veiligheid. Hoe aan she's go tomorrow. En of kof den boys a attack den kick. Kan de mi bigi mama wan drink was of ge wan tori na wa tra colleague of me of wat. En of dat ma a veiligheid. Hoe aan she de ma moro in beweging. Skoot ook moppen uit de gemeenschap, maar skoot de in dienst voor een gemeenschap. Sans skoot kan doen samen naar een gemeenschap. Ja, zou kan doen voor zorgen dat desma in de buurt kan die vrij. Sana de sandi is zorgen dat desma normaal de veilig in de buurt. En na desma buurt, desma is in de buurt. Dus ja, we gaan naar desma of desma leggen uit dat luku. Dit na de probleem zou abja. En lek fout dat ik ba, en nou aan voor school toe wang, nou aan voor een gemeenschap, dat school toe samen naar een gemeenschap. En te weten dat gemeenschap, dan na alles wat ons mij in een gemeenschap. Je hebt massa etang dape, je hebt massa euroko dape, sans maar gona skoro dape, alles maar doen, hebben deel sa aidu. Maar alla den sma disi ondervindt last voor criminaliteit, voor misdaad. Dus samen des ma dis mus kona wang, voor lukutak dis na probleem sam abja, dis na patroon, dis epsaja, en akan de wateroverlast, akan de drugs, ja, akan de beroving, akan de inbraken. Maar als ma sang break-in, als ma sang roof, zij zeer drug, zij de mek ay zeer a drugs. Ja, we gaan lukken sana reden. Wat ik kan meegeven is dat we terug moeten gaan naar sociale controle in onze omgeving, in onze buurt. Ik kan ook meegeven dat burgers zich niet aanstellerig of demonstratief moeten gedragen. Bijvoorbeeld, je koopt een 65-inch televisie en de volgende dag of volgende week zet je die hele doos op straat. Je behangt je met verschillende sieraden. Alles en iedereen kijkt naar je. Je laat je woonkamer, je heel huis open als je 's avonds gaat slapen. Het zijn zaken waarmee je rekening moet houden. Ik begrijp dat we in een moeilijke situatie zijn nu. Dus zou ik niet zeggen, verlicht je heel erg. Maar zet een verlichting op bepaalde punten. Dat je erf niet helemaal donker is. In ieder geval sluit je woning goed af. Doe alles wat je kan permitteren om jezelf veilig in je omgeving en in je huis vooral te voelen. Nou, we hebben in het verleden gewerkt zonder buurtmanager. Wat je vroeger wel had, is dat de overheidsdiensten, met name de politie, de bestuursdienst, de brandweer, bureaus voor burgerzaken, RGD, met de buurtorganisaties, die kwamen regelmatig bij elkaar voor de buurtmanagers. Dus je had een samenwerking. Toen kreeg je de buurtmanagers, die hebben toen ook dat opgepakt, samen met de resortcommandant. Maar we hebben gezien dus dat sommige diensten van de overheid eigenlijk niet meer weten als ze zich ook bezig moeten houden met dat stukje buurtontwikkeling. Ja toch? Wat is de rol van de hoe zeggen ze, de bestuursambtenaren op zo'n bestuurskantoor? Moeten ze alleen bijvoorbeeld winkelprijzen controleren? Of moeten ze juist kijken van oké, welke zijn de actoren in zo'n resort? Om juist te gaan kijken, hoe kunnen we het leefbaar maken in ons resort? De mensen doen het niet meer. Het is moeilijk met RGD, ze zitten ook met elkaar overhoop. Het is moeilijk met CBB, want die motivatie, die spirit die we toen hadden, die is eruit. Dus met de komst van de buurtmanagers hebben we natuurlijk een zware hoera geschreeuwd. Want we dachten van oké, en nu is het. Dat is weer teruggevallen. Of het is niet teruggevallen, het is op een heel laag pitje. En ik ga u eerlijk vertellen, mijn conceptie van buurtmanager is dat hij niet op een politiepost zit, bureau zit, maar dat hij in een buurtenhuis zit. Niet in je uniform, kom gewoon daar zitten en betrek de buurtbewoners van daaruit. Want mensen gaan niet graag naar de politie. Weet je?
als je daar aankomt, lijkt het alsof je direct bezig bent met een strafzaak. Nee, breng het naar die gemeenschap, zet hem daar waar het kan, waardoor die buurtmanager inderdaad kan functioneren. Dan gaat die buurtmanager ook samen, zoals we dat hebben gedaan in het pilotprogramma, Veiligheid Latour, integrale veiligheid van Latour, dat je samen met alle actoren gaat praten, plannen gaat zetten en zelf gaat kijken van oké, hoe kom je aan fondsen, hoe kan je dat doen? Dat doe je met alle bedrijven, noem maar op. Dus in principe, als je het concept weer zou kunnen gebruiken, is het wel werkbaar. Maar je zal wel de mensen moeten motiveren. De buurtmanager moet ook know wat une shaman. Uno wan hang jongeren moro. If was maar eco-series aan ligt van Adama de Dape, bepaalde precisie de mij hostel, dat uwani. Maar uno wan ship, chimang snap, de mij smoko sigaret, de mij dringi, beneden 18 jaar nanga de dus a controle ta a buurti mus komoro bigi. Anno desrefi. Buurtmanager in a buurti uno sabeng. If a buurtmanager ko informeer en make contact na buurtgenoten, da jere informatie van buurti zoals zij moro druk of den boosdoener de in wa ukudape da ai observeer luku ma if anekong tek informatie na a buurti da ano aba informatie van buurti akango gewoon na bijvoorbeeld minister dat ja dat is veilig maar ano sa wa buurti dus abobo if one buurtmanager bede mi ko boro ka tu kana kersvlei mi nooit zo buurtmanager jare meteen eerlijk, nooit meer een buurtmanager na om meteen met de tapaukuja. Nooit meer een voor een buurtmanager dat allemaal kon je afstaan en aan tapaukuja wami de overal hier kersvlees sap niet. Afast allemaal stellen op met asan kan go moro toe. Want allemaal if allemaal doen een buurtmanager allemaal om thans doen wat dat ja toch? Hij moet met de buurt communiceren, de buurt moet hem kennen. We moeten hem kunnen bellen, we moeten hem kunnen zien. Is dat wat? Dat kan het zeker wel werken. Alla buurtmanager maar. Ages leki de man de ma ages leki buurt manager de want in tak de mij uroko tak ai ages leki de mij is doen gewoon je afgifte maar de mannen werken eraan is dat bedoel. Oké, wat tak je eerlijk van horen zeggen, maar sinds mi besap al laatste wang meneer Kwasiba baka dat hij nooit misa wang buurtmanager moroja in a buurt. Maar natuurlijk if a buurtmanager je hij hangt af van je werk. Zij doet, je dat werk naar fasie, je is zichtbaar, je meet desma, sma je hoort rekenen dat, hey, en me doe zo aan zijn, hey, moet die school toe direct en des en dat. Dus dan, hebben we ja, maar even maar de buurtmanager, maar dan neem wang, dan, van je vier veilig. Ama boom dat toen nog mag klagen, terwijl ze aan de hoek klopt naar me altijd. Ai, ik contact de naar buurtmanager. De buurtmanager zou in de verschillende buurten een krachtige rol moeten vervullen. Om het maximale uit het project te halen, is dat geëvalueerd en mag de gemeenschap binnenkort een nieuwe aanpak verwachten. Eigenlijk nou een correctie gewoon. Toch we corrigeren gewoon. Omdat hij aan begin voor buurtmanagement, aan begin boom. Toch toen mevrouw Redang de coördinera sani en dan zijn bij de vallig boe begonnen mevrouw Redang voor intervisie de opdrachten bij moppen voor aan mevrouw die uit en we gingen op het veld. Ja, later kwam meneer Cartoregio, maar op een gegeven moment hebben ze dat ding overgedragen aan de resortcommandanten. Eigenlijk, wat er zou moeten gebeuren, die asan dragen overgaan naar de resortcommandant. Eigenlijk, a training, de resortcommandanten ben kiezen toe. Toch met de saps eisen asan voor buurtmanager. Maar niet ieder was even actief. Dus wat hebben de bepaalde van de resortcommandanten gezegd? Nota, maar dit tapaveld minosap, samen doen. Ik wil hem op het bureau hebben. Alleen dat missie. En dat is het verschil, want de buurtmanager nu, die moet echt tapaveld. Die moet echt samen naar een gemeenschap voor luku, voor kan bewerkstelligen, een veiligheid, doorleefbaarheid, door voor elkaar buurt leefbaar. En de buurt de leefbaar dat we bribit aan veiligheidszaken. Dus de buurtmanager nu, samen naar een gemeenschap, de NGO's, de schoolleiders, de RR-leden, bestuursdienst,
en de kerkleiders samen naar alasma. En we nou sluit nu eens maar ieder die een bijdrage kan leveren samen naar desmadis do abif de tapaveld voor zorgen dat een leefbaarheid in de verschillende buurten. Er is een speciale kracht in de gezamenlijke aanpak. Wat kan de burger zelf doen aan het veiligheidsgevoel in de omgeving? Als het ook nog mooi wordt, ga als buurt vaak samen trekken aan jouw buurt. En dat kan al in de straat. We hebben als buurtorganisatie duidelijk laten demonstreren dat als je een straatactiviteit kan plannen, het zeker goed zal lopen. En dan mag het nog zo moeilijk zijn. Ik geloof er heilig in dat als we samen een probleem willen aanpakken, dan komen we eruit. United we stand. Makandra we samang. We moeten terug naar de sociale controle, waarbij we een kraka kunnen zijn voor elkaar. Enigste sa meshi mi kadugi a jongeren. Mi de bezig na een media soort sanifu op een internetradio Guinea-werken van de weg. Mino leidjaren. Een model van alibi de no. Bijna maar op chimang je tegen wansani. Pe amai seni go je skreki. En if you want go trap je trap like ai mina bigi wang. Dat je want er probleem bakan aan ouders. Dus als dat moest man de wansani fu ouders. Tak we first house refi. If amadouan sanja mi trap. En if amadoro also. You etre op bakata say do of je met contact direct na atrasmataki sa chindo. Nou, luko a probleem na inoma do so furu. Maar je probeert rifta kan ade mata kyongo. Yang awa mane kiswami next first kill ta kyongo watrobi kanko. Mi apwan ko loku migro ina blok. Mi sa bepaalde man dus. We voorkom bepaalde san. Ja, even creëren, want Santa Kyong kan een buurtwacht model. Nou, een veiligheid kan komen. Dus als je regelmatig je erf schoonhoudt en het gras niet te hoog laat groeien, dan zie je van AI. Daar kunnen ze niet komen of daar kunnen ze niet schuilen. En, ja. Onderling ja, we proberen voor het wawa ai tap de jongeren, het tak naar de jongeren. Ik vond dat ja zo de jongeren zei ja we die want orang de man kleine fafi I go isabi to want to manja say want to shoot sani kroket kuku sani na so we power de man ta kleine te kwam kuku de kleine dat moet meer komen, we moeten meer op elkaar moeten en kunnen letten. Dat ik denk dat ik veiligheid ook kom baka. A sociale controle moest maar komen baka waardoor isabi to anotak te bifro bon kwa ayim go kos bifro tak bifro elukuitori want na dat alibi kono de bifro bon kwa ayna ko wan kos bifro batak bifro elukuitori natuurlijk bifro nom ko pip herde ja maar bifro mag bon kwa ay assistem mag luku even ook to als je schuin gaat. Ik zeg niet dat hangen op de hoek iets fout is, maar we kunnen het verminderen. Begrijp je me? We kunnen het verminderen. Ja, sportactiviteiten. Er moet gelegenheid zijn aan sport. Dat hebben we niet hier. Begrijp je? Maar dat creëert ook dat jongens niet bezig kunnen zijn met sport en dan met andere dingen. Want ik heb een veld bij een basketbalcourt bij. We zouden eerder daar naartoe gaan. Dan op de hoek staan. Dus dat zijn een paar punten die kunnen helpen. Le conseil van de jeugd voor sportcomplex de inabeti wan bij de pessoor bij dat de man bon scoren dat oké scoren buntu maar je look de san fade san ego fa we sete oké bouw de scoren zet wantra locatie ko dat bakan naso de tinkan horden basic en zo maar dat no de tu tapa strategie efiko lockdown servi neti yes krek je isa as tripartite abina beti. De doorsnee Surinamer houdt van politiek. En daar gaan ze graag, daar doen ze graag mee. Maar vergeten dat die buurt waar ze wonen, de mensen zelf het moeten ontwikkelen. Je kan niet zitten wachten op dat voor jou moet gaan doen. Maar dat is ook de gedachte bij heel veel Surinamers. Lanti moet komen. Lanti moet. Nee, wat doe je als organisatie? Terwijl als je hebt georganiseerd, dan kan je een beroep doen op basis van het beleid dat er is om te zeggen van oké, kan ik daar? Kunnen jullie me daarmee helpen? Ja? Maar
vanuit die overheid zou ook weer een actie moeten komen. Zeggen van kijk, dit is wat we wel reserveren voor jullie als organisaties die in die buurten bezig zijn. En als nog blijkt dat veiligheid een prioriteit is, dan kan je als buurtorganisatie daarop gaan inspelen. De politie kan niet overal tegelijk zijn. Ik begrijp ik weet het, dat er een crisis is, dat je niet plotseling camera kan gaan plaatsen. Alles is duurder geworden. Je kan geen aansluiting zoeken bij een of ander bedrijf of een wachter inhuren. Maar probeer zelf, desnoods middels latjes, dievenijzer, jezelf te beveiligen. Veiligheid begint bij jezelf. De politie kan niet eenmaal 24 uur overal zijn. Let op je omgeving, maak afspraken met de buren. Maak een WhatsApp groep. Let op wat er in je buurt gebeurt. Auto's kunnen niet doelloos rondrijden in een buurt. Iedere keer een andere vreemde auto die nergens stopt. Of personen die plotseling voor je deur stoppen. Anderen te voet of anderen met een bromfiets en vragen naar zogenaamd een beetje water of een adres. De burger moet zelf ook alert zijn. Zie je een vreemd gedrag in de buurt? Maak contact met de politie. Als er informatie is, geef het door aan de politie. Iedereen in Surewa hebben een groot land met een kleine bevolking. De politie kan niet toveren. We hebben geen toverstok. We moeten het hebben van informatie. De burger moet informatie delen met de politie. Ze hoeven ook niet bang te zijn, want ik begrijp dat dat ook een issue is. En terecht ook. Ik neem ze niet kwalijk. Maar er zijn mogelijkheden. De justitie heeft mogelijkheden. Als je informatie aan de politie geeft, zijn er mogelijkheden in samenspraak met het OM. En ook alleen via de politie om jouw gegevens niet door te spelen. Niet in het dossier te laten voorkomen. Want dat is een issue van de burger. Te meer daar ze vinden hoor. Ik heb veel contacten, veel kennissen die zeggen ik geef het liever niet door. Want dan moet ik 5 keer ter rechtszitting verschijnen. Dan schrijft die advocaat alles. Dan kent hij mijn adres, dan komen die daders achter me aan. Nee mevrouw, er zijn mogelijkheden. Den woord to disi, we denken chef tide. We gaan eruit. Te lekwan tra aflevering. Voel de brug. Salut.